wist ik even net wat ik zeg. Er woont een beer op Schiermonnikoog. Beer boeloe, boeloe de beer. Wat oh wat, beleven we deze keer. Waar had alles makke? Wat wie dat juster een oude beem, he? En toch wist er net waar het alles makke had. Nee, hij zei dat Beerboeloe naar een orenbeem ziekje mast. Nog dieper de bosk in. Ik ga net meier. Ik moet nou weer om in werk. Ik is het alleen nog echt wel vinden. Hier bien ze zijn. En nou rent Beerboeloe diep in de prakkesages verder de bosk in. Goh, maar wat zou dat voor beem wezen als die nog ouder is? Zei de zachtjes. Even letter zuchtte de beem al. En het is echt een heel oude beem. Goeie, oude beem. Mag ik even wat vragen? Vreeg het Beerboeloe netjes. Vanzelfs wel, beste jongen. Maast wel wat loeder praten, ja. Ik word al wat ouder, ja. Waar gaat de vraat maken? Roept Beerboeloe nou heel luid. Ja? Aha. De grote vragen. Ja, dat is mooi. Die moeten we u zo nou en dan stellen. Zo is dat. Maar het antwoord? Nee. Nee, daar kan ik net aan beginnen, jongen. Maar geen nood. Verderop in de bosk stiert een beem van meer dan 1000 jaar oud. Dat is vanzelfs een heel respectabele leeftijd. Meest hem deze vraag voorlezen. Maar denk erom, als er in slaap valt, door het grif 10 jaar, dat er weer wekker wordt. Beerboeloe rent nou gauw naar de oudste beem van de bosk. Nou, en als het er komt, zucht er het al. Deze beem is nog volle ouder als die vorige. Hij had zelfs een gehoorapparaat. Dat schijnt wel wat. Ja, beemen geen ik mij altijd mij. Juist wel, ik ben van alle gemakken voorzien. Maakt de beem een grapje in Beerboeloe. Maar die had het vissen te drok maar zijn vraag. Waar had alles maken? Roept er heel luid in het gehoorapparaat. Miauw. Zei Jannie. Dit nou niet een ek in de bosk omrent mij vragen. Waar had de vogels maken? Dat is pas een goede vraag. Oh, maar ik dadelijk even wat in de dingen roepen? Miauw. De beem het liek was nou heel diep nadenken. Wat alles maken, ha? Dat is een goede vraag, hè? En ik zal mij vertellen wat het is. Hij begint in een vreselijk te gapjen. Het antwoord is... Het antwoord is...
Wat ben ik? Weg. En hij valt. In slaap. Nou, dit is ik wat. Oh, in slaap. 10 uur lang moeten we nog wachten tot er weer wekker is. Oh, dat wordt hem eens feesten te lang. Miauw, kwijt. Wij kunnen beter gewoon een vogel vangen. In steeds van dreigen vragen stellen om een oude, slieperige biemen. Miauw. Huh? En vooral lekker sliepen.